vis, kreeft, schorpioen, prettige feestdagen. Oké, de jaarreading komt op, dus jullie zal ik binnenkort zien. Dames en heren, oppassen. Mensen al recognize dat een kreeft sprak de waarheid niet. Een kreeft heeft gelegen en bedriegen over een huis. Mensen recognize dat een kreeft, een tweeling komt achter dat een kreeft op de waarheid niet gesproken. Een kreeft dat vraagt een advocaat om data en informatie te accessen. Een advocaat is nou in heel veel problemen. Logos en deceptiveness. Mensen al recognize dat hij of zij was future fake. Deze person heeft zijn fortune verloren. Oké, so jullie jonge dame, jullie vismensen. Iemand komt in je leven en heb je future face. Vertel je dat die gaat samen met je wonen. Kopen huis, bla bla bla. Gaat de zaken doen. En de person heb je future face. En heb je fortune, heb je opgelicht. Verdriet is hier voor een man en een vrouw. Mensen is nou van op de hoogte. Wat een man en een vrouw heeft gedaan. Mensen nou krijgen inzicht over some sort of secrecy. Geheim contract. Geheim samenwerking. Een man en een vrouw. Dat heeft geheim samengewerkt. Mensen is nou van op de hoogte. Verdriet voor een man en een vrouw. Mensen recognize dat deze man en deze vrouw hebben samengewerkt tegen jullie. Oké, corporation institution bring an end. A corporation institution have zoveel informatie surrounding a waterman. Of surrounding a group of mensen. A corporation institution brings some sort of a new start. For iemand, omdat a corporation institution recognize that deze person is niet eerlijk. Ja, een verdriet voor een vrouw, omdat een vrouw, een eind voor een vrouw. Deze vrouw. Wees call a fish person, an eind voor a fish person. There is some fish mensen, fish dame. Dat had gecollaboreerd with a corporation institution om iets te doen dat was niet doorbocht. Teken een stiermaak of steenbok een eind komt voor jou. Dus there is a situatie surrounding a fish, kreeft of schorpioen dame vanuit het buitenlanden dat probeer een stiermaak of steenbok person teken te werken. Een eind is hier. Omdat mensen recognize. Is so it says je probeert duality met een andere person te spelen. Mensen is van op de hoogte. Het heeft mee te maken met een young kreeft en een young schorpioen. Mensen recognize dat de informatie dat deze young kreeft of schorpioen heeft gegeven is niet gebaseerd op feiten. Een young kreeft of een schorpioen gebruikt iemand anders family data en informatie om in Nederland direct te komen. The original person teken te work en liggen en bedriegen over de original person. Mensen hebben data en informatie dat je bent van Nigeria. Richter now how on a corrupt advocate that access die data en informatie. Mensen recognize that a corrupt advocate van een kreeft of van een schorpioen access data en informatie dat was niet voor een kreeft van een schorpioen. De rechter now recognize dat deze vrouw had geen rechten om access to details en informatie. Dames en heren, weet je, ik heb jullie zo lang verteld hoe corruptie en hoe, zoals ik zag dingen, oh, kom naar Nederland. Ik zeg, nee, omdat, weet je, dames en heren, 30 jaar geleden, er was niemand, geen criminality in Nederland, niks. Je kunt slapen met je deur open. Je hoeft niet de
dingen te draaien. En dames en heren, er was alleen een fiets gestolen. En ja, morgen vind je je fiets bij de trainstation of ergens in het dorp. Maar, Jezus Christus. De meer buitenlanders in Nederland. En ja, is de meer criminality. Want ze brengen alle de criminality wat ze doet in zijn eigen land. En zo echt. Na 30 jaar, ik zie gewoon de verandering als het komt op de oplichte partij. Weet je, en Nederland is niet klaar voor dat, want Nederland ziet deze dingen niet, weet je. Deze zijn dingen, de laatste keer, weet je, als mensen bellen mij, ik zeg, hoe kom je aan mijn nummer? Ik ben zoiets als, hoe kom je aan mijn nummer? Ja, een bank heeft je informatie verkocht. Ik zeg, luister nou, geen bank kan je mijn informatie verkocht. Er is zoveel dingen dat komen in Nederland, dat was alleen in het buitenland. Oké? Dames en heren, als iemand jou bellen om te zeggen, oh, ik bel van de ING bank, ik ben customer service van de ING bank of whatever bank in Nederland. Het is niet waar. Customer service van de ING bank ga je niet bellen. Oké, je hebt een app. Als die wil met je praten, die stuurt weer de app. Oké? Ik heb aan jullie verteld wat is gebeurd bij mij. Oké? En hij ging naar de bank en oh, ik zie je kom je bank. Ik zeg, nee. Ik zeg, wie heeft dat brick gestuurd? Die vrouw dat heeft mij opgebeld vorige jaar januari van ING. Oh, we zijn de klein service, bel je niet op. Oké? Er is zoveel criminaliteit dat is in Nederland terechtgekomen met alle deze belmensen en zo. Als iemand belt mijn privé-nummer en je nummer is niet in mijn telefoon. Oké? Ik neem op. Als het heeft mee te maken met de Belastingdienst. Want de Belastingdienst bel je met een nummer. Oké? Maar ik ga het checken. En nou zie je wanneer de Belastingdienst. Ik vind het een beetje raar. Eigenlijk was het best wel goed als de Belastingdienst bel je zonder. Maar mensen nemen niet op. Ja. Maar het is leuk nou. Maar ik zeg. En de mensen bel je, weet je. Ik zeg, hoe kom je aan mijn nummer? Is dit zo? Nee, als mensen vragen, is dit zo? Dan weet je dat die persoon is niet goed bezig. Als een zakelijk bel je, ik bel van zo. Ik ben zo. Ik ben op zoek naar zo. Okay? But once an English person come on the line, okay? En daarom ben ik met Nederlands. Als je kiest om in Nederlands te komen wonen, alleen Nederlands praten. Geen Engels. Bij mij, als mensen praten mij in Engels, ik beantwoord in Nederlands. Ik deed het ook met mijn partner. Mijn partner spreekt Nederlands of Engels, omdat hij wil zijn Engels verbeteren en ik spreek Nederlands. Dus mijn huis was gewoon een taalhuis. Hij spreekt Engels om zijn Engels te verbeteren en ik spreek Nederlands om mijn Nederlands te verbeteren, oké? Maar ik ga het jullie waarschuwen, want dit is nou kerst. En ja, sorry dames en heren. Ik vind de influence van buitenlandse mensen brengt heel veel criminaliteit in Nederland. En dat is mijn mening, oké? Omdat het heeft mee te maken met bepaalde mensen. Dus, ik ga tegen jou zeggen, als iemand kan je niet in Nederlands opbellen en netjes even zeggen, nee, ik kan het niet tegen, bel me niet, oké? Ik weet het niet, spel geen spelletje met mij, oké? Ik heb het 2 keer gekregen, especially met de vrouw van ING, ik zeg nou, en toen blijken de persoon bel vanuit Suriname, met dat die werkt bij some soort van telecommunicatie in Suriname. En dit is het. En ik vraag de Nederlandse overheid. Laat buitenlandse mensen onze belastinginformatie niet access. Train mensen in Nederlands. Er is genoeg mensen dat we kan in Nederlands trainen. En niet dat we hebben mensen van Suriname of dit of dat. Nee. Niet doen Nederlands. En de reden voor dit is dat deze mensen access
je informatie en je weet niet wat nou meer gebeurt. Oké? Zoiets als, ik heb het al gezegd. We hebben Dominican Republic that work in the embassy in Miami. Die spreken geen Nederlands. Gebruik Antillians, Aruba, St. Martin. Die mensen spreken Nederlands. Daar moet iemand dat spreekt Nederlands in de embassy. Kijk, Antillians spreken 5 taal. De beste mensen buiten in Noord-Amerika, dat zijn de mensen. Otherwise, onze informatie is niet. Weet je, dus dames en heren, ik waarschuw je. Let op wie bel je telefoon als je dit nummer niet kende. Oké? En is niet. En als de persoon bel de belastingdienst om te zien als de persoon neemt op en zegt dit, dat. Oké? Omdat, ja, ik vind het netjes wat ze doet nou. Omdat, ja, mensen nemen niet op vroeger. Maar word voorzichtig voor buitenlanders. Telecommunicatie, dat bel mensen om mensen informatie te krijgen. En connectie met mensen in Nederland. Dat is niet vanuit de juiste richting. Het is niet vanuit de corporation institution wat ze zegt dat ze bel van. Want hier geen client service ga je niet bellen. En geen bank client service ga je bellen. Wees voorzichtig, oké? Dus ik zie dat een netwerk en een group of people. En vismensen, jonge visdame. Ik zie dat je bent verdriet. Je bent verdriet omdat iemand speelt je. Iemand heeft je future fake gegaan. Je geeft je geld aan deze persoon. En je recognize dat je hebt al je geld kwijtgeraakt. Want deze persoon kan je niet terugbetalen. Oké, dames en heren, echt waar. Weet je, ook als je hebt de geld. En especially eenstandige mensen. Jullie hebben het ook gekregen, de pakketten en dat soort dingen. En doe niet zoiets als Engeland, oké? Digital identificatie is veel beter. Het heeft mijn leven gered, oké? Ik zie de English, but you know, England is just a third world country. Dat die zit om te zeggen, digital identity, nee, Nederlands volken ze niet. Het helpt. Omdat dan je woord, dan mensen weten dat ben jij. Dus een andere persoon kan je naam en je informatie niet verbruiken. Omdat je digitaal, je bio is in de systeem al. En als ze gaat, dan die recognize dat jij bent diegene niet. Oké? Of whoever, doe het niet. Oké? Nog een ding. Weet dat kerst komt op. Zorgen dat jullie hebben genoeg geld in huis als de licht gaat uit. Nou, bij Timo, of niet bij Timo, maar daar is een zonnepaneel ding dat jullie kunnen verbruiken in je huis om als de licht gaat uit en dat soort dingen. Zorgen dat jullie blikje eten. Especially bruine boon is goed, omdat het maakt je maag vol. Dus als de licht gaat uit, dit is een preventative. Ik zal een andere video geven, oké? Maar het komt goed water zijn. Jonge dame, ik vind het verschrikkelijk wat is gebeurd bij jou, maar je kan niet iedereen vertrouwen, jonge dame. Het is, ja, wat deze persoon heeft gedaan is niet goed, maar deze persoon wordt echt gepakt, oké? Iemand was gewoon gespeeld uit heel veel geld door iemand future face. Mensen don't recognize wat een ramly of boodschappen person zit te doen en hoe die zit geld te verdienen over iemand anders rug, iemand anders huis, iemand anders zaak. Mensen nou pak een group of ramly of boodschappen man en wat deze mensen zit om te doen. Ja, ik zie dat jullie dame is echt verdrietig. Je krijgt some sort of a future faking dat iemand vertelt je dat ja, we gaan samen wonen en ja, als je invest in dit en dat, ja, je hebt je geld verloren. Verdriet is hier, mensen kom achter wat de KREEFT heeft gedaan. Moeilijkheid is hier voor een KREEFT, om mensen recognize wat een KREEFT heeft gedaan. De conflict tussen u en je liefde is nou over.
Verwacht some sort of een onverwachte geluk voor een Steenbok man of vrouw. Some sort of a geluk. Die bring je geluk, oké. Mensen is nou achtergekomen wat de tweelingvrouw heeft gedaan. This is a corrupt person, organization, institution, access details en informatie. Dat was niet van toepassing. Mensen pak deze dame. There's some sort of an offer that a crave of a scorpion crave van een scorpion gebruikt advocaat om some sort of a details en informatie die wordt gepakt. Okay. This wordt een zeer positieve week voor jullie. Wat mensen, omdat in deze week krijgen jullie geluk in het leven. Sommige van jullie iemand onverwacht komt op je pad. Deze persoon was gestuurd door de universe. Dames en heren, ik wens je een fijne feestdagen. Namaste.